Good morning, vrienden hier bij JB Grill. Jacob hier zo. Dat is vandaag de 11e februari. En de zon die schijnt. Schijnt water hier. Ik wil vandaag wat frischer uitvinden. Ik heb me wat niet gekocht voor mijn Kjreemelschmiakja. Een nieuwe controller. Kijk er maar door. Dat zegt dat smoke it. Dit is de kon wifi, maar je kijkt door boven door mijn vinger, dat is wifi en bluetooth. Die wil ik hier van de aanzetten en we zien wat het zal voor dat. Die door met deze omzetten. Zo. En we zien wat het zal voor dat. Kijk zien, dit zit een beetje anders. Deze met deze wat er anders. Die wil ik die omzetten. Dit is niet wat ik in de hand heb. Deze zal wifi kennen en bluetooth. Ze starten dan zal ik kennen van ergens waar zijn wat de groenten zijn van mijn Kjreemelschmiakja's. Zo, oké, gaan we zien. Zo, ga ik hem uitgeklikt. Hier wat ik hier maar doen. Plus dit alles uitpluggen. En wat ik weinig doe, pas das plus één op eenmaal. Uitpluggen. De andere aanpluggen. Dat is de veiler. Wat de veiler dat, wat de groenten zijn er bijna. So geel met geel, groene, dit is de purple naar de blijven. En dan dit is de rode. Door, nu stay los. Nog dus één hier aanpluggen. Zo, en je hebt dit hier dus terug naar te stoppen. Oh, is dit erbij? Maar ik heb bloos een beetje deze draad hier, zodat hij niet hier in deze fan aankomen. Oh, nu is het fertig. Dus een draadje aanpluggen en dan moet zien dat het schaft. Ja, moet zien, hier opdrukken. Switcht fits on. Dan kan je zien dat de nieuwe controller al schaffen. Recorden nu, ik heb me wijzen waar mijn pitboss nu de Kjreemelschmiakja zijn abschaffen dat. Dan kies je op daar, dan zet je op en dan wijst dat ik had op 350 gesteld. Nu als die krijg je werd ik op 326. En kijk, dan krijg je zien waar het niet rood een beetje opgaan dat. Wie als die door zo ranen dat. Ze heb je rood een beetje Kjreemelschmiakja. So dit is nu waar het schaffen dat. Nu dat mijn pitboss dat dit on phone zit te zijn kon. En ik kon het nu on wifi doen. Ik kon nu van MXZ kon ik nu de temperatuur stellen. Heet en kolder. Ik kom hem op, dan krijg ik een maat. Dan wordt het heating 2, 350. En ik doe op daar. Dan wijst het dit. En dan kon ik de stitzer stellen. Nu wordt van de grote. Ik denk wat stalen wel. Dus ik kon het heetste op 500 komen. En dan erop. Nu 180. Dit is eigenlijk wat ik me wil wensen. Want deze kan van 225. Nu 250. En hier twarsje wil ik 275 leggen. Dat heeft hij niet. Dat is eigenlijk wat ik wil leggen van die beter hoort. Maar zo, wanneer ik daar bloos sausage patties of klops, irgend zo wat staat bakken, dan wil ik den gewöhnlichste stit op 350 stellen. Dat zou ik dem gleich teraan als het staat. Maar anyway, ja, dan draai ik door weer dat zeg set temperature, door een opdrukken. En dan door wie het dat voor wat er dan gesteld is. En dan kan ik hier mijn gans unje op de screen, dus die af, en dan schroot ze strekken en zij, dan opdrukken. Dan stelt dat van Fahrenheit naar Celsius.
So, dort wir nu wiesen, ich habe den nu ab 176 Celsius gestellt und nu Grad wird ab 201 Grad Celsius stehen. Na, du führst bei sie, du hast die halbe Mond, dort bläst ihm das Screen 5 Tage oder für ab und an, für Sonnenstrahlen. Dann ganz boven an der linken Seite auch, du hast einen Timer, wenn ab das, dann kann einer da einen Timer einstellen, für wie lange einer will. Also steht so, den für 15 Minuten zaten. Dann habe ich den Timer eingestellt. So, dort würde ich schaffen, dass mit den Pitboss sein App on phone, dass ich das von am Phone controllen kann.